Wat ik vandaag, ja ontvallen, kan u schokken, gedurende mijn 25 jaar, als urologe gespecialiseerd in slaapgeneeskunde en seksuele gezondheid, heb ik iets ontdekt dat de meeste mensen boven de 60 volledig onbekend is. Een intieme gewoonte die onschuldig lijkt, kan de kwaliteit van uw slaap en bijgevolg uw algemene gezondheid stilletjes aan het ondermijnen zijn. Als u of iemand die u kent de gewoonte heeft om zich voor het slapen gaan te masturberen in de veronderstelling dat dit helpt bij het ontspannen, moet u dringend de waarheid weten, die maar weinig artsen durven te verkondigen. Mijn naam is Dr. Annelies, en gedurende meer dan 2 decennia, waarin ik patiënten in mijn praktijk heb behandeld, ben ik verontrustende gevallen tegengekomen, die een direct verband leggen tussen nachtelijke seksuele praktijken en ernstige slaapstoornissen bij volwassenen. Vandaag ga ik niet alleen de wetenschappelijke kennis achter deze delicate kwestie met u delen, maar ook echte verhalen van patiënten die ernstige gevolgen hebben ondervonden, doordat ze de verborgen risico's van dit ogenschijnlijk natuurlijke gedrag niet kenden. Voordat ik verder ga, wil ik dat u begrijpt: ik ben hier niet om iemand te veroordelen of te vernederen. Seksualiteit maakt deel uit van het natuurlijke leven van de mens op elke leeftijd. Maar als arts die toegewijd is aan het welzijn van mijn patiënten, heb ik de plicht om te waarschuwen voor wetenschappelijke ontdekkingen die een directe impact kunnen hebben op uw kwaliteit van leven, vooral tijdens uw gouden jaren. Het eerste geval dat mijn carrière diepgaand heeft gemarkeerd, vond 8 jaar geleden plaats. Jan, 76 jaar, gepensioneerd bouwvakker uit Amsterdam, kwam bij mij op consult met een ogenschijnlijk simpele klacht, chronische slapeloosheid, die al meer dan 2 jaar aanhield. Tijdens ons eerste gesprek vertelde Jan dat hij erg slecht sliep, meerdere keren per nacht wakker werd en zich 's morgens volledig uitgeput voelde. Dokter, ik heb al van alles geprobeerd, de natuurlijke middelen, zelfs meditatie. Niets werkt, verzuchtte hij, zichtbaar gefrustreerd. Tijdens de gedetailleerde anamnese, essentieel bij slaapstoornissen, onthulde Jan, met enige verlegenheid, dat hij elke avond voor het slapen gaan de gewoonte had om zich te masturberen. Ik dacht altijd dat het me ontspande, dokter. Ik doe het al sinds mijn jeugd, en ik had nooit gedacht dat het een probleem kon zijn, legde hij uit. Wat Jan niet wist, was dat hij een ernstige fout beging die zijn natuurlijke slaapcycli rechtstreeks beïnvloedde, vooral schadelijk voor mensen van zijn leeftijd. Ik legde aan Jan uit dat ons lichaam na de leeftijd van 60 jaar aanzienlijke hormonale veranderingen ondergaat. Nachtelijke masturbatie, vooral vlak voor het slapen gaan, veroorzaakt een hormonale cascade die desastreus kan zijn voor herstellende slaap. Tijdens een orgasme geeft ons lichaam een enorme hoeveelheid dopamine af, de neurotransmitter van plezier, gevolgd door een abrupte daling van deze stof. Bij jonge mensen wordt deze schommeling snel door het lichaam in evenwicht gebracht. Bij volwassenen duurt dit proces van hormoonherbalans echter veel langer, waardoor de hersenen in een staat van paraatheid blijven terwijl ze zich zouden moeten voorbereiden op diepe rust. Jan kende ook een andere cruciale factor niet: de afgifte van noradrenaline tijdens seksuele opwinding. Dit hormoon, essentieel voor alertheid en energie, blijft langer verhoogd in het zenuwstelsel van oudere mensen. Terwijl een fantasiejarige dit waarschuwingssysteem in ongeveer 30 minuten kan uitschakelen, kunnen mensen boven de 60 jaar tot wel 3 uur nodig hebben om dezelfde staat van ontspanning te bereiken, die nodig is voor een goede nachtrust. Na 3 maanden het volgen van mijn protocol voor het aanpassen van nachtelijke seksuele gewoonten, keerde Jan volledig veranderd terug naar de praktijk. Dokter, ik geloof het niet, wat een verschil. Ik slaap als ik al jaren niet meer heb geslapen. Ik word opgewonden wakker met energie. Mijn vrouw heeft zelfs opgemerkt dat ik niet meer zo hard snurk, vertelde hij ontroerd.
Jan had geleerd om zijn seksleven te scheiden van de periode voor het slapen gaan, met een minimale tussenpoos van 4 uur tussen elke seksuele activiteit en het moment van slapen gaan. Als u deze openbaring verrassend vond, moet u het nog alarmerendere geval van mevrouw Helena, 70 jaar gepensioneerde lerares uit Rotterdam, kennen die bijna een ernstige depressie ontwikkelde door dezelfde ogenschijnlijk onschuldige gewoonte. Helena kwam bij me op consult na verwijzing door een psychiater, omdat ze depressieve symptomen had ontwikkeld die ogenschijnlijk geen oorzaak hadden. Tijdens ons consult vertelde ze dat ze al ongeveer 5 jaar te kampen had met progressieve slapeloosheid. De dokter zei dat het depressie kan zijn, maar ik voel me overdag niet verdrietig. Het is alleen 's nachts dat alles moeilijk wordt, legde ze uit. Helena beschreef een zeer specifiek patroon. Ze kon in eerste instantie in slaap vallen, maar werd tussen vet en 3 uur 's nachts wakker en kon niet meer terug in slaap vallen. Tijdens het gedetailleerde onderzoek ontdekte ik dat Helena de gewoonte had ontwikkeld om zich 's nachts te masturberen, nadat ze 6 jaar geleden weduwe was geworden. Het was een manier die ik vond om met de eenzaamheid om te gaan en te ontspannen voor het slapen gaan, vertrouwde ze me toe. Wat Helena zich niet realiseerde, was dat ze elke nacht een hormonale chaos in haar lichaam veroorzaakte, vooral schadelijk voor vrouwen na de menopauze. Bij oudere vrouwen is de situatie nog complexer. Na de menopauze zijn de niveaus van oestrogeen en progesteroon, hormonen die essentieel zijn voor de regulatie van de slaap, al van natuur verlaagd. Nachtelijke masturbatie veroorzaakt extra veronteringen in deze reeds verzwakte hormonale balans. Tijdens het orgasme is er een tijdelijke afgifte van oxytocine, die in eerste instantie ontspanning bevordert, maar snel gevolgd wordt door een uitstorting van cortisol, het stresshormoon. Helena ervoer een verwoestende vicieuze cirkel. Het cortisol dat 's nachts werd afgegeven, hield haar hersenen in een staat van hypervigilantie, waardoor ze niet meer in diepe slaap kon vallen. Bovendien beïnvloedde de chronische slaapdeprivatie haar natuurlijke productie van serotonine, een neurotransmitter die essentieel is voor het emotionele welzijn, waardoor symptomen ontstonden die op depressie lijken. Dokter, nu begreep ik waarom ik me 's nachts zo angstig voelde. Het was alsof mijn hersenen niet konden uitschakelen, vertelde Helena, nadat ze de uitleg had begrepen. Het protocol voor mevrouw Helena omvatte niet alleen de aanpassing van haar nachtelijke seksuele gewoonten, maar ook de implementatie van specifieke slaapheffende technieken voor vrouwen na de menopauze. Na 4 maanden controle kwam ze stralend terug. Ik slaap weer als een roos. En het meest ongelooflijke, de symptomen die de psychiater voor depressie aanzag zijn volledig verdwenen. Maar de casus die mij het meest raakte, die van Jan de Vries, 70 jaar gepensioneerd chauffeur uit Amsterdam, die hartproblemen ontwikkelde, die direct gerelateerd waren aan slaapgebrek veroorzaakt door deze schadelijke gewoonte. Jan kwam bij mijn praktijk na een opname wegens hartritmestoornissen. Tijdens het medisch onderzoek was geen specifieke oorzaak voor zijn hartproblemen gevonden. De cardioloog die hem begeleidde, vermoedde dat de oorsprong te maken kon hebben met slaapstoornissen, aangezien Jan al meer dan 3 jaar chronische slapeloosheid meldde. Dokter, ik word elke dag moe wakker. Ik voel mijn hart bonzen in de nacht. Ik ben bang voor een hartaanval, vertrouwde hij me toe tijdens ons eerste consult. Onderzoek wees uit dat Jan elke nacht het gewoonte had zich te masturberen, altijd tussen 30 minuten en 1 uur, voordat hij probeerde te gaan slapen. Ik dacht altijd dat het me rustiger maakte om beter te slapen, legde hij uit. Jan wist totaal niet dat hij zijn cardiovasculair systeem elke nacht aan intense hormonale stress blootstelde, vooral gevaarlijk voor mannen van zijn leeftijd. Tijdens seksuele opwinding en orgasme kan de bloeddruk tijdelijk met
tot 50 mm stegen. Bij jonge gezonde mensen wordt deze stijging snel door het lichaam genormaliseerd. Bij oudere mannen, vooral degenen met een aanleg voor hart- en vaatziekten, kan deze bloeddrukstijging echter uren aanhouden, waardoor het cardiovasculaire systeem overbelast blijft gedurende de periode die bedoeld is voor maximale rust en herstel. Jan had ook last van een ander gevaarlijk verschijnsel. De nachtelijke afgifte van catecholaminen, adrenaline en noradrenaline verstoorde zijn natuurlijke hartritme tijdens de slaap. Het menselijk hart, vooral bij oudere mensen, moet 's nachts zijn frequentie aanzienlijk verlagen om te herstellen van de dagelijkse slijtaak. Nachtelijke masturbatie belemmerde dit natuurlijke proces van cardiovasculair herstel, waardoor het orgaan gedwongen werd in een hoog tempo te werken, wanneer het eigenlijk aan het rusten moest zijn. Dokter, ik had nooit gedacht dat iets zo natuurlijks mijn hart kon beïnvloeden, zei Jan zichtbaar bezorgd. Ik legde hem uit dat seksualiteit niet het probleem was, de timing was de fundamentele kwestie. Wij stelden een protocol op waarbij Jan een minimale tussenpoos van 5 uur moest aanhouden tussen elke seksuele activiteit en zijn betijd, naast het implementeren van specifieke technieken voor ontspanning. Op dit punt moet ik even pauzeren voor iets belangrijks. Als u tot hier bent gekomen, toont dit aan dat u zich echt zorgen maakt over uw gezondheid en kwaliteit van leven. Informatie als deze, gebaseerd op echte wetenschappelijke bewijzen en echte klinische gevallen, is niet gemakkelijk te vinden op internet. Als arts weet ik mijn tijd aan het vertalen van complexe wetenschappelijke kennis in begrijpelijke taal, speciaal voor mensen zoals u die hun gezondheid waarderen en weloverwogen beslissingen willen nemen over hun welzijn. Als deze inhoud waardevol voor u is, abonneer u dan nu op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Zo krijgt u toegang tot alle belangrijke medische ontdekkingen die ik wekelijks deel, altijd gebaseerd op echte wetenschap en tientallen jaren klinische ervaring. Uw gezondheid verdient kwaliteitsinformatie, en mijn inzet is om deze kennis direct bij u te blijven brengen. Laten we nu verder gaan met meer fundamentele onthullingen over dit onderwerp. Na 6 maanden strikte naleving van het vastgestelde protocol kwam Jan terug voor controle met indrukwekkende resultaten. De cardiologische onderzoeken toonden een volledige normalisatie van de parameters, en hij vertelde: dokter, ik slaap de hele nacht diep door. Mijn hart bonst niet meer 's nachts en ik word wakker met een energie die ik al jaren niet meer had gevoeld. Mijn vrouw zei zelfs dat ik niet meer snurk, maar de gevaren van nachtelijke masturbatie voor oudere mensen houden daar niet op. Mevrouw Corey zegt de broeder zegt dit dat ik met Corey zegt dit blootheid diabetes te ontwikkelen door de hormonale verstoringen veroorzaakt door deze ogenschijnlijk onschedelijke gewoonte. Corey kwam naar mijn praktijk nadat routinematige onderzoeken en bloedsuikerspiegel op prediabetische niveaus hadden aangetoond. Haar endocrinoloog was begonnen met onderzoek naar diabetes. Corey vertoonde niet de traditionele risicofactoren. Ze had geen familiale voorgeschiedenis van de ziekte, had een gezond gewicht en deed regelmatig aan lichaamsbeweging. Dokter, ik begrijp niet hoe mijn bloedsuiker verhoogd kan zijn. Ik heb altijd goed opgelet met mijn voeding, vertelde ze, bezorgd. Tijdens de gedetailleerde anamnese ontdekte ik dat Corey al 4 jaar last had van slapeloosheid en de gewoonte had ontwikkeld om 's nachts te masturberen als ontspanning, gesuggereerd door een vriendin. Wat Corey niet wist, is dat ze elke nacht ernstige veranderingen in haar glucosemeter, chronisch slaapgebrek veroorzaakt door hormonale verstoringen door nachtelijke masturbatie beïnvloedt de insulinegevoeligheid direct. Tijdens diepe slaap voert ons lichaam fundamentele processen uit voor metabolische regulatie,
Wanneer deze slaap gefragmenteerd is of van slechte kwaliteit, zoals in het geval van Corey, ontwikkelt het lichaam een progressieve insulineresistentie, waardoor de bloedsuikerspiegel steekt. Corey had ook last van een ander gevaarlijk mechanisme. De nachtelijke stijging van cortisol veroorzaakt door masturbatie verhoogde haar bloedsuikers nachts. Cortisol staat bekend als het stresshormoon en kan de bloedsuikerspiegel snel verhogen. Bij oudere mensen die al een grotere aanleg hebben voor metabolische veranderingen kan deze terugkerende nachtelijke verhoging leiden tot de ontwikkeling van type 2 diabetes. Ik had nooit gedacht dat mijn intieme gewoonte mijn bloedsuiker kon beïnvloeden, zei Corey, verrast door de uitleg. Wij implementeerden een specifiek protocol dat de aanpassing van nachtelijke seksuele gewoonten, slaaphygiënetechnieken en bloedglucosebewaking omvatte. Na 5 maanden strikte controle kwam Corey terug met volledig genormaliseerde onderzoeken. Dokter, mijn bloedsuiker is weer normaal en de endocrinoloog was onder de indruk van de verbetering zonder medicatie. Een drietal opmerkelijke gevallen. Een ander geval dat de moeite van het vermelden waard is dat van de heer Frans 17, gepensioneerd ingenieur uit Groningen, die ernstige geheugenproblemen ontwikkelde, die rechtstreeks verband houden met slaapstoornissen veroorzaakt door nachtelijke masturbatie. Frans werd door zijn dochter naar mijn praktijk gebracht, die zich zorgen maakte over de tekenen van progressief geheugenverlies bij haar vader. Dokter, mijn vader was altijd erg helder van geest, maar de laatste tijd vergeet hij simpele dingen van alledag. Wij zijn bang dat het begin van dementie is, vertelde de dochter zichtbaar angstig. Frans bevestigde de zorgen. Ik voel dat mijn geheugen niet meer hetzelfde is. Ik vergeet waar ik dingen heb neergelegd. Namen van mensen die ik ken, belangrijke afspraken. Tijdens het medisch onderzoek ontdekte ik dat Frans al ongeveer 3 jaar last had van progressieve slapeloosheid. Hij vertelde dat hij dagelijks de gewoonte had om 's nachts te masturberen in de overtuiging dat dit hem hielp om te ontspannen en in slaap te vallen. Wat Frans niet wist, was dat hij zijn hersenen belette om een van de meest fundamentele processen voor geheugenconsolidatie uit te voeren. Diepe kwaliteit slaap. Tijdens de diepe slaapfasen, met name de remslaap, consolideren onze hersenen de herinneringen van de dag, waarbij informatie van het korte termijn geheugen naar het lange termijn geheugen wordt overgebracht. Nachtelijke masturbatie verstoort deze natuurlijke slaapcyclus, met name de diepste van die essentieel zijn voor het behoud van de cognitieve functie bij ouderen. Frans had ook last van een verminderde productie van groothormoon dat voornamelijk tijdens de diepe slaap wordt vrijgemaakt. Dit hormoon is essentieel voor de reparatie en rekenige cellen. De chronische deprivatie van de diepe slaapfasen belette zijn hersenen letterlijk om zich elke nacht adequaat te repareren. Dokter, is het mogelijk dat mijn geheugenproblemen geen dementie zijn? Vroeg Frans, met een mix van hoop en angst. Ik legde uit dat veel gevallen van dementie bij ouderen direct verband houden met chronische slaapstoornissen en dat het omkeren van deze schadelijke gewoonten zijn cognitieve functie aanzienlijk zou kunnen herstellen. Na 8 maanden het slaaphygiëneprotocol en de aanpassing van de nachtelijke seksuele gewoonten strikt hebben gevolgd, kwam Frans samen met zijn dochter terug naar de praktijk, beiden stralend. Dokter, het is alsof mijn vader weer zichzelf is geworden, vertelde de dochter emotioneel. Frans bevestigde, mijn geheugen is drastisch verbeterd. Ik kan me details herinneren, me concentreren op het lezen en ik voel dat mijn redenering sneller is. Ik had nooit gedacht dat de kwaliteit van mijn slaap zoveel invloed op mijn geest kon hebben.
Maar misschien wel het meest ontroerende geval dat ik heb begeleid, was dat van mevrouw Isabella jaar gepensioneerd verpleegkundige uit Maastricht die bijna niet meer kon autorijden vanwege de effecten van chronisch slaapgebrek veroorzaakt door nachtelijke masturbatie. Isabella kwam naar mijn praktijk via een verwijzing van de oogarts dat ze overdag episodes van excessieve slaaperigheid had, vooral gevaarlijk voor iemand die nog regelmatig autorijdt. Dokter, ik ben bang dat ik een ongeluk ga veroorzaken. Soms heb ik het gevoel dat ik achter het stuur in slaap val. Vooral in langzijnrijdend verkeer, vertelde ze bezorgd. Tijdens ons gesprek vertelde Isabella dat ze al meer dan 5 jaar last had van slapeloosheid, meerdere keren per nacht wakker werd en niet meer in een diepe slaap kon terugvallen. Als verpleegkundige kende ze het belang van slaap voor de gezondheid, maar ze kon de oorzaak van haar nachtelijke stoornissen niet achterhalen. Ik heb van alles geprobeerd, natuurlijke medicijnen, veranderingen in mijn voeding. Niets lost het definitief op, verzuchtte ze. Tijdens de gedetailleerde anamnese onthulde Isabella enigszins verlegen dat ze de gewoonte had ontwikkeld ons nachts te masturberen, ontspanningtechniek, nadat ze over de voordelen van het vrijkomen van endorfines voor het welzijn had gelezen. Ik heb op verschillende plaatsen gelezen dat dit me zou kunnen helpen om te ontspannen en beter te slapen, legde ze uit. Overmatige slaperigheid overdag bij ouderen die autorijden is een van de belangrijkste oorzaken van verkeersongelukken in deze leeftijdsgroep. Haar episodes van bijna in slaap vallen achter het stuur waren een direct gevolg van de deprivatie van de herstellende slaapfasen veroorzaakt door nachtelijke masturbatie. Ik legde aan Isabella uit dat masturbatie vlak voor het slapen gaan haar zenuwstelsel in een staat van paraatheid hield op de momenten dat het zich moest voorbereiden op diepe rust. Dit chronische gebrek aan herstellende slaap veroorzaakte onwillekeurige microslaapjes overdag, episodes van enkele seconden, waarin de hersenen letterlijk afzakelden om te proberen de verloren slaap in te halen. Als verpleegkundige weet ik dat slaapgebrek gevaarlijk is, maar ik heb mijn intieme gewoonte nooit in verband gebracht met dit probleem, zei Isabella onder de indruk van het verband. We implementeerden een strikt protocol dat volledig seksuele activiteiten en de periode voor het slapen gaan, met een minimaal interval van 4 uur tussen deze activiteiten. Na 4 maanden zorg kwam Isabella volledig veranderd terug. Dokter, ik slaap 's nachts weer de hele nacht diep door. De overdagslaperigheid is volledig verdwenen. En ik voel me weer veilig om te autorijden. Het is indrukwekkend hoe een ogenschijnlijk simpele verandering zo'n diepe impact kan hebben op de kwaliteit van leven door. Het laatste geval dat ik wil delen is bijzonder belangrijk omdat het een paar betreft. Mevrouw Roos 66 jaar en de heer Anton 7 jaar beiden gepensioneerd uit Utrecht, kampten met een ernstige huwelijkelijke crisis door de slaap- en prikkelbaarheidsproblemen veroorzaakt door ongeschikte nachtelijke seksuele gewoonten. Het paar kwam naar mijn praktijk op aanraden van een relatietherapeut omdat beiden extreem prikkelbaar waren, vaak ruzie maakten en geleidelijk aan hun intimiteit verloren. Dokter, het lijkt wel alsof we allebei de geduld kwijt zijn geraakt. Kleine dingen worden grote ruzies, vertelde mevrouw Roos. De heer Anton voegde eraan toe. We worden elke dag geïrriteerd wakker. Onze relatie verslechtert en we weten niet meer wat we moeten doen. Tijdens het onderzoek ontdekte ik dat beiden al jaren last hadden van slaapstoornissen, maar toch regelmatige nachtelijke seksuele activiteiten bleven onderhouden in de overtuiging dat dit de intimiteit van het paar zou versterken. Wat ze niet wisten, was dat ze niet alleen hun individuele slaap schaden,
maar ook een cyclus van slaapgebrek creëerden, die hun stemming en vermogen tot harmonieuze samenleving drastisch beïnvloeden. Chronisch slaapgebrek beïnvloedt onze emotionele regulatie direct. De hersengebieden, die verantwoordelijk zijn voor impulscontrole en evenwichtige besluitvorming, functioneren alleen goed met voldoende kwaliteit slaap. Mevrouw Roos en heer A zaten vast in een vicieuze cirkel. Slaapgebrek leidde tot prikkelbaarheid, wat weer tot conflicten leidde, wat de stress verhoogde en de slaapkwaliteit verder verslechterde. Wij hadden nooit gedacht dat onze intieme gewoonten onze dagelijkse omvang zouden beïnvloeden, zei heer A, verrast door de uitleg. Wij hebben een specifiek protocolvoorstellen geïmplementeerd met passende tijden voor intimiteit die de natuurlijke slaapcyclus van beiden niet verstoren. Na 6 maanden begeleiding kwam het paar volledig getransformeerd terug. Dokter, onze relatie is weer harmonieus geworden. Wij slapen goed, wij worden uitgerust wakker en hebben geduld voor elkaar. Ik heb het plezier in de omgang met mijn vrouw herontdekt, vertelde heer Anton. Mevrouw Roos bevestigde. Het is alsof wij zijn verjongd. Onze intimiteit is in alle opzichten verbeterd, niet alleen seksueel. Kan ik met wetenschappelijke zekerheid stellen, nachtelijke masturbatie bij mensen boven de 60 is een significante risicofactor voor diverse gezondheidsproblemen van hart- en vaatziekten tot ernstige cognitieve stoornissen. Ten eerste creëer een veiligheidsmarge van minimaal 4 uur tussen elke seksuele activiteit, masturbatie of seksuele gemeenschap en uw gebruikelijke slaaptijd. Dit interval is essentieel om uw lichaam toe te laten de hormonen die door de seksuele activiteit zijn beïnvloed, opnieuw in balans te brengen. Ten tweede, als u een actieboot gezond en aan te raden op elke leeftijd, geef dan de voorkeur aan de ochtend of middag voor deze activiteit. Morgens heeft uw lichaam van natuur hogere hormoons en kan het de veranderingen veroorzaakt door een orgasme beter verwerken. Ten derde, implementeer een slaapgeziener routine die specifiek voor uw leeft. Dit omvat een donkere en koele slaap om verdwijnen van elektronische schermen in de stoelsuur voorafgaand aan het slaapgaan. Het instellen van vaste slaap- en wachttijden en het beoefenen van niet-seksuele ontspanningsoefeningen zoals mediteren, lezen of het luisteren naar rustige muziek. Als u al meer dan 3 maanden last heeft van slapeloosheid, zelfs na het volgen van deze aanbevelingen, als u vaak 's nachts wakker wordt met een snelle hartslag, als u overdag overmatige slaperigheid ervaart, vooral tijdens het autorijden, als u een progressief geheugenverlies of concentratieproblemen opmerkt, als uw relaties worden beïnvloed door prikkelbaarheid of stemmingswisselingen. Voor mannen boven de 60 controleer regelmatig uw bloeddruk, vooral als u regelmatig seksuele actief bent. Praat openlijk met uw uroloog over de frequentie en timing van seksuele voor vrouwen menopauze. Bespreek met uw gynaecoloog hormoontherapie. Als de slaapstoornissen aanhouden, zelfs na gedragsveranderingen, inadequaat hormoonvervanging kan de slaapregulatie aanzienlijk vergemakkelijken. Voorstellen, communiceer openlijk over seksuele behoeften en de slaapkwaliteit van beiden. Onthoud, intimiteit is niet alleen de seksuele daad en de slaapkwaliteit van beiden is essentieel voor een harmonieuze relatie. Vervang nachtelijke masturbatie door bewezen effectieve technieken voor het induceren van slaap, diepe ademhalingsoefeningen, milde rekoefeningen, in warm bad met ontspannen dadenslaap, theekamille, valeriaan, citroenmelisse,
Het lezen van niet-stimulerende boeken of geleide meditatieoefeningen houdt minstens een maand lang in slaap. Bijna dat u deze veranderingen heeft geïmplementeerd. Noteer het tijdstip waarop u naar bed gaat, de geschatte tijd die het kost om in slaap te vallen, het aantal nachtelijke ontwijkingen, het uiteindelijke ontwijkingstijd en het gevoel van energie bij het ontwijken. Deze informatie is waardevol voor uw arts om uw voortgang te evalueren. Onthoud altijd, in gezonde seksualiteit en in goede nachtrust zijn niet onverenigbaar. De kernvraag is de timing en het begrijpen van hoe ons volwassen lichaam deze ervaringen anders verwerkt dan toen we jonger waren. Als arts die gespecialiseerd is in dit gebied, zie ik dagelijks de positieve impact die deze ogenschijnlijk eenvoudige veranderingen kunnen hebben op het leven van mijn patiënten. Het gaat er niet om jezelf te onthouden van plezier of intimiteit, maar om deze momenten aan te passen aan de specifieke behoeften van je huidige lichaam. Als u tot het einde van deze inhoud bent gekomen, toont dit aan dat u uw gezondheid echt waardeert en bereid bent om positieve veranderingen in uw leven aan te brengen. Deze houding is essentieel voor een gezond ouder worden, waar we allemaal recht op hebben. Praat eerlijk met uw arts over uw seksuele gewoonten en slaapkwaliteit. Er is niets om je voor te schamen bij het bespreken van fundamentele aspecten van uw gezondheid met een gekwalificeerde professionele. Implementeert de voorgestelde wijzigingen geleidelijk rekening houdend met uw veranderingen bij een elke verbetering. Hoe klein als kwaliteitsinformatie over gezondheid moet worden gedeeld. Als deze inhoud waardevol voor u was, zal deze zeker ook waardevol zijn voor andere mensen van uw leeftijd die mogelijk soortgelijke problemen ondervinden zonder de werkelijke oorzaak te kennen. Tot slot wil ik een boodschap van hoop overbrengen. Ongeacht hoe lang uw gewoonten hebt aangehouden die uw slaap mogelijk schaden, het is nooit te laat voor positieve veranderingen. Ons lichaam, zelfs op hoge leeftijd, heeft een indrukwekkende capaciteit tot zich aan te passen en te herstellen, wanneer we de juiste omstandigheden bieden. Tijdens al die jaren van medische praktijk heb ik geleerd dat kleine bewuste veranderingen tot diepgaande veranderingen in de kwaliteit van leven kunnen leiden. Uw slaap, uw energie, uw hart- en vaatgezondheid, uw cognitieve functie, uw relaties, al deze fundamentele aspecten van het leven kunnen aanzienlijk verbeteren met de juiste aanpassingen. Uw gezondheid is uw kostbaarste bezit. Zorg ervoor met de kennis, het respect en de toewijding die het verdient. En onthoud, u hoeft deze veranderingen niet alleen aan te gaan. Gekwalificeerde professionals staan klaar om te begeleiden op deze reis naar continue verbetering van uw kwaliteit van leven. Communiceer wat de meest verrassende informatie voor u in deze inhoud was.